Het is dinsdag 26 november, de dag dat Almere de crisiswet van stal helpt om IJsdoom op tijd klaar te hebben. Jezus. Uit onderzoek blijkt toch dat we langer op bed liggen en minder poetsen. Shoot nou zelf. Gek. En dat deze tweet net verstuurd was. Goejoen, welkom bij Bient. 15 Jelien hier we er nog neer van jet. En nou broeken we het haast alle jaar Google. Verste gast, Skelte Mijnsma doekt aast in de wraad achter deze ziekmachine. En aast ik een reportage over hoe het meesken op de klooi het vlakke Friesland de novembermannen belipje. Wat is hier mooi aan dit land? Wat je mooi is? Dat is een goede vraag. En naast het antwoord. In ons land ben je een soort jonge asielziekers die hier zonder hart of mem naar taf leggen binnen. Ik in Drachten wacht je deze jongeren op antwoord, Mike blauwe ja of nee. Maar van wacht je wordt genieten beter. En daarmee de voor deze groep een speciaal traject starten, toch New Dutch Connection, ondernemen in die eigen toekomst. Bient volgen 3 jonge talenten die het hoopje hadden dream wie maatje te kennen. Doei, succes! Ik ben Doumbia Boubacar. Ik kom uit in Ivoorkust. Ik ben 18 jaar. Don't let anyone take them away. I'm Helena Kolobo. I'm a Liberian. I'm 19 years of age. I was born September 2nd, 1994. My name is Sami. I'm 17 years. I'm here in Netherlands almost 9 months. I'm from Yemen. Are your parents still there? No, they are not. They are here? No, Where are your parents? they are dead. Boeba, ik ga weg. Ik zeg oké, succes. En straks moet ik wakker worden om 8 uur douchen en naar school. En vanmiddag naar voetballen. En elke dag was zo. Hij ging weg. Ik ging weg 1 dag toen die problemen was begint. Mensen tegen mensen met rare dingen, met mes, iets of zo. En mijn vader, hij ging naar werk, zijn werk. Elke dag, hij zei tegen mij, ik ga weg, succes, doe je. En dan hij ging weg 1 keer, hij kwam nooit meer terug. How are you doing? Yeah, actually my feelings is not stable nowadays. Sometimes I feel good and the next minute I'm feeling terrible about myself and yeah, but I'm struggling by the day to move on. En voor als je moet vluchten, dan je vlucht vanuit wie je bent. Vanuit jouzelf. Je moet opnieuw van jezelf gaan leren houden. Want je bent gevlucht van wie je was een gevaar. Dus je moet opnieuw van jezelf gaan leren houden. Je moet het nieuwe cultuur gaan leren begrijpen. Want het cultuur kent jou niet. En soms ziet de cultuur... Soms kan je denken van nou, deze cultuur ziet mij als een last. Deze omgeving ziet mij als een last dan als een zegen. Dus je moet opnieuw naar jezelf gaan kijken. Naar wat jij zelf te geven hebt. Wat jouw aanbod is. En vanuit daaruit ga je in interactie met de wereld. En die proces... En dat is wat wij die AMA's, die ex-AMA's in begeleiden. It's like, kan ik wel doen, ik heb meer van. Over voetbal voel ik mezelf. Ik voel me in de andere
world, hoe noem je? Andere wereld. Andere wereld, ja. Ik voel mezelf daar gewoon dan. Ik voel normaal. Ik moet laten zien. Wat heb ik geleerd? Wat kan ik doen? Ja. Die dingen, daar heb ik zelfvertrouwen van. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you want. Yeah, I usually sing when I'm lonely and I'm feeling really sad to keep myself going and to get strength. So when I start to sing and I feel a little bit okay myself, yeah. And for that moment is okay. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong. And you finally see the truth that a hero lives in you. Your hero that you're searching for, the love and everything that you're searching for is in you. It lies right in your heart, so you have to open up to yourself, tell yourself, yeah, I can make it with everything that is happening. I can still be strong. It's best to open the website. If you go to the folder, they teach me, and you can. They say I'm fast learner. Yeah? Yeah, they are very helpful. They teach me about everything from the beginning, and they were so patient with me if I don't understand, and they repeat again and again. I have a close procedure right now in 2 words. What does that mean? Does that mean when I'm under 18, I can have the place to sleep and money to eat food? After 18, they are going to stop this, and yeah, you have to go back to your country. If you don't go back, you go to the street. Dus ik vind dat hele juridische gedoe vind ik oninteressant. Wat ik belangrijk vind, is wat mensen willen doen morgen voor een economische zelfredzaamheid. En wat wij kunnen doen om hen te ondersteunen tijdens, nu ze nog in procedure zijn. Of hoe wij hen kunnen ondersteunen naar die weg. Dat vind ik het meest belangrijk. Want waar ik van baal, wat mij irriteert, is te zien dat heel veel vluchtelingen onder die armoedegrenzen leven. En waar ik van baal is te zien dat wij zomaar denken dat we... Ja, kijk, ik vind het heel belangrijk. Wat ik het belangrijkste vind, is dat mensen uiteindelijk voor zichzelf kunnen zorgen. En dat die periode waarin ze hier zitten, dat ze zichzelf zo ontwikkelen dat ze dat kunnen. All of these people, they give me a push to that you have. Amy, she told me that you have future, and whatever, however it will be, but you have future. So this makes me that I believe. Dit project is een succes omdat de mensen uit de buurt, uit deze streek, uit het bedrijfsleven, vrijwillig hun tijd inzetten om deze jongeren te ondersteunen. Dus hier alleen maar vanuit Friesland, Groningen en overal zijn er, toen we met dit traject begonnen, meer dan 30 vrijwilligers uit het bedrijfsleven ingestapt om deze jongeren werkelijk te zien. En met hen te praten over wat ze kunnen, wat voor talent ze hebben, wat voor kwaliteit ze hebben. Dat ontroert mij. Maar heb je je wel eens ergens thuis gevoeld? Bij mijn trainer. Nu slaap ik bij hem. Ja. Nou, hij is alles voor mij. Eigenlijk zeg ik van, nou, ik ken Abu een jaar, het is een integer, het is een lieve jongen, het is een leuke jongen. En ja, als je dan zo dichtbij bent, en dat is het vaak, als je dichtbij komt, dan wordt het lastig. En je kent zijn verhaal en je weet wat er gebeurd is. En je hoort dan dat hij dan weer ergens naartoe moet en dat hij, nou ja, daar wordt hij doodongelukkig van. En dat zie je dan liever niet. Dus dat is de belangrijkste reden. Beetje menselijkheid, zeg maar. Ik dacht dat iedereen in Nederland waren slecht, iedereen was slecht. Omdat mensen, toen ik tegen ik mensen, die waren altijd slecht tegen mij. Maar toen ik kende Jan, was gewoon aardig. Je snapt niks van. Ik vroeg mezelf, hoezo? Vroeger dacht ik iedereen was slecht in Nederland, maar hij is goed.
Joen zullen de jongeren uit de asielziekencentra uit Drachten en Oude Pekela in Green zien wat ze de oude tijd bereikt hebben. Boeba is er net bij, want hij speelt een selectiewedstrijd bij Cambuur. Een soort mensen haar last van de tjustere dagen. In december maken we het gezellig in huis. In januari kunnen we sneeuwbal gooien of reetrieden. Maar wat maak je in november? Kamerman Jan Bensliman en verslagjouwer Bart Kingma lutsen de lezenzoen en doekten de depressie in. Op zoek naar wat er mooi is in het lege land. In november wordt het stil boeten. De graaidvogels zijn voort, het vee is op stal, boeren zijn klaar, mensen blijven binnen. Niet in de oors viel die beklemming zo sterk als op de klaai. Het bouwloon onder de zeedik. De rijkdom is van het veld. De ierde is verwurrend daar een zwart-grieze nere vlakte dat wien en slagrein het gemoed gieselje. Geen bos komt te schooljen, geen eeuwig groen gas als treest. Hoe houdt een mens het hieruit? De poortjerappel, dat is het bruine goud van de klaai. Hier verdient de bouwboer zijn geld mee. Hier kinderen mij bewijzen. Augustus, september is de rispingen. Daarna stiert de boer maandenlang in de squadde te sorteren, te conserveren, te rekken. Hoeveel appels heb je in de loods lezen op dit moment? Nou, dat is heel, maar meer dan 4400 ton. Tot 4400 tot 5000 ton ongeveer. Dus ja, totaal ja. Het gaat om de appel, hè, bij de bouwboer. Ja, nou, buurs dan, ja. En nou, dat is de hoofdtaak, zeg maar. Dat moeten wij maar verzinnen, eigenlijk. Nou, ja, dat is de meest intensieve. Dat is de investering met de meeste dingen. Dus ja, maar dat mag gebeuren. We zijn nu vooral in november, december van het Midden-Oosten ondergaan. Dat is dus Israël, Egypte, Syrië, Tunesië, Algerije en soort. Daar gaan nou voornamelijk de hier appels in. En dan is de hele juist die hier terug zijn nere loods. Nou ja, dat zeg het net. In principe is dat machtig mooi. Nou, je doet wat mooi product in de zak, je zorgt dat het zo goed mogelijk gebeurt. Dus ja, dat is wel mooi. Dat vind ik persoonlijk heel mooi. Nou, dat is het eindresultaat. We het hele hier op maar bezig gaan spinnen. De jest jouwt de boer rijst in de kop. De simmerse onwissers over een goede opbrengst is achter de reg, de buitens binnen. Hij weet nou hoe de zaken ervoor staan en zocht maar genoegen hoe de riappels, de bieten of de siepels in grote vrachten verkocht worden. Een lege ikke is zelfs voor de jonge boer geen desolaat beeld, maar de kroon op een goed ier. Ja, dit jet bij het jaargetijde. Dit jet erbij. Kun je van genieten van zo'n stuk loon? Nou, er net een volle wetter op zit al, ja. Nou, als er wat wetter op zit, dan wil je net altijd blij. Nou, dat is minder van longen, zeg maar. Dus ja, zoals je bij de won nou natuurlijk, ja. Maar als het mooi gries van boven is, dan vind ik dit wel mooi. Wat is hier mooi aan dit loon? Wat je mooi is? Ja, het heeft wel, dat is een goede vraag. Dat zeg ik natuurlijk nooit. Dat was mooi. Ja, je voelt je thuis. Je weet wat je hebt, je weet wat je krijgt. Ja, ik denk dat, ja, dat vind ik wel mooi, denk ik. Oant takkemaaitijd bloot het loon leeg en de boer binnen. Er moet nog 5000 ton riappels sorteerd worden. Een goeie 15 jaar lien hier nog net in de faillet en nou doggen miljoenen mensen het alle dagen. Het is zo makkelijk. Even googlen je en je kan goed kijken hoe die leuke lezers komen of een vakantiehuisje hier. Google neemt de vrouw door, zei uw vaste gast Skelte Mijnsma. Welkom Skelte. Ja, goeien. Hoe neemt Google de vrouw door? Ja, eigenlijk vrij eenvoudig. 98% van de internetters maken het beroep van Google. En als ik naar mijn eigen webwinkels en dergelijke show, is 70% van de omzet komt vanuit Google. Dus eigenlijk draait een protte van de economie op dit moment via het internet, via Google. Via de ziekmachine, het ben geen oren meer.
Nee, eigenlijk net. Ja, er zijn nog wel wat oren, alleen die worden net beroekt of die zijn net goed genoeg. Ja, en dan stapt men automatisch over op Google. Want hoe werkt het nou? Stel je voor, Sinterklaas, die shut nou ik en die denkt, ik moet nog even wat Lego scoren. Ja. Dan zou ik intoetsen Lego. Ja. Kun je dat eens wel? Ja, zeker. Ik heb hier een kleer zetten, Lego. Ik heb erop zocht. Ja. Officieel zoek ik zelf op Lego kopen, zie je. De meeste mensen zie je op 2 zoekwoorden. Omdat je dan iets betere resultaten krijgt. Ja. Het grappige is nou al dat als er naar sjost, de eerste resultaten hier bovenin, die ben al hier betellen. Dus wat we daartussen sjoggen staan is bol.com, Blokker, Lego. Hoe bedoel je betellen? Nou, dat eigenlijk betel je bedrijven om daar hoog te scoren. Dus ze keep je die zoekwoorden in. Dus eigenlijk is de eerste zoekresultaten, de eerste 3 over het algemeen, ben altijd manipuleerd. Oh. Dus de meeste mensen hebben dat net trouw. Als je goed zoekt, zit er een beetje kleurverschil in. Dan zit ik boven advertenties met betrekking tot Lego. Maar mensen lezen net zo heel goed. Letters, ja, juist. Ja. Dus daar wil je eigenlijk al ten eerste een beetje mee omleid. Van de andere kant, zo werk je de meeste van mijn webwinkels. Dus op deze manier hel ik bezoek naar mijn website staan. En wat betaal je daar dan voor? Nou, dat varieert heel bot. Het virtual Lego, ik heb toevallig een Lego shop. Die kost het rond de €1,30 per klik. Dus dat zijn wel vrij dure kliks, zeg maar. Dus dan moet je ook wel wat omzetten. Hoe bedoel je dat? Als ik dan bij de site kom, dan krijg je maar staat er €1,30 voor betaald? Ik show je de bol.com bovenaan. Dit klik er nou op. Ja. Zul dus ongeveer €1 kosten. Dat is wat bol.com betellen, dus in dit geval aan Google. Dit is het grote verdienmodel van Google. Al die klikjes smiet Google eigenlijk puur yield op. Maar een keer als iets bedroog, je het wel 40. Nou, van de ene kant wel, van de andere kant net. Want als je het goed voor elkaar hebt, dat is het grote voordeel, dan kun je makkelijk hoog scoren. En dat show ik, want we zocht op Lego. Ja. En een van de trucjes iets leger. Dan showen we dus dat er een eerste pagina komt en dat is de Brickshop. En de Brickshop, dat is onbetaald, dus die organisch zit dat. Maar hoe weet ik dat? Dat wist al eigenlijk net. Dat is het grappige van Google. Meestal hebben gewoon net meer trouw. Wat is onbetaald en wat is betaald? En als het nou betellen is, dan keep je dus. Maar dit is ook een manier van manipuleren. Want waarom scoort deze pagina hoog? Nou, dat is eigenlijk heel simpel uit te lezen. Als je ziet op Lego, Google shot naar de pagina, hoe de woorden daarin broekt worden. Als je er nou shot, dan shot bovenin Lego staan. Ja. Lego, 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 Lego. En hier op de zijkant is het ook alia Lego. Dit zijn eigenlijk trucjes om hoog te scoren in Google op een bepaald zoekwoord. Dus op die manier wordt Google over het algemeen beroekt om hoge resultaten te genereren en daarom protte omzetten mee te zien. Maar wat kost mij dat dan als consument? Als consument kost het je niks, dat is het mooie van Google. Daarom... Ja, ik kom wel eens eerst uit bij die sites waarvan ik denk dat er aanbiedings binnen. Ja, maar dat klopt. Maar die binnen dan waarschijnlijk net. Over het algemeen binnen die er net. Alleen dan bist dus wel vong en daar gaat het eigenlijk om. En wat momenteel bij Google ook heel erg populair is, het Zalando voorbeeld. Als je één keer een website bezocht hebt, dan bloot het je dagenlang achtervolgen. En dat is ook een trucje van Google. Dus als ik één keer deze website bezoeken heb, dan is de kans aanwezig dat die website mij dagen bloot achtervolgen tot ik daadwerkelijk een koop doe. Hé, maar hoe werkt dat dan? Dat registreert Google en elke keer dat ik dan maar inlog. Ja, dus zo was het zien. Het wordt dus opslaan. Google shot dus wanneer ik een website bezocht. Daar heeft een stukje code voor. Ging ik net uitleggen, want het is heel technisch. Maar in elk geval Google weet van, hey, daar is langs geweest. Als het nou naar andere websites is die ik koppel aan Google, dan krijgt hij dus dezelfde resultaten weer om. Maar ja, dan word ik dus eigenlijk bedonderen. Ja, nou ja, het is correct. Of maar hoe heel erg verleid om dan toch maar die lezers te kopen. Ik zou het als het laatste, maar ik kan me ook voorstellen dat het vielst als bedonderen. Want het wordt al hier heel bord steward zonder dat het eigenlijk trouw heeft. Alleen dat ben ik een beetje de trucjes die je als internetondernemer broeken. Om te zorgen dat mensen bij je keepje. Ben er oren voorbeelden? Oren voorbeelden, op wat voor manier? Nou, hoe je het bedonderen worden of hoe je verleid worden of misleidt door Google, terwijl je het zelf niet Ja, nou goed, ik heb hier het voorbeeldje hypotheek bijvoorbeeld. Ja. Nou, ziekest op hypotheek, dan staat in dit geval ABN AMRO staat heel erg hoog. Dit klikje kost maar liefst €100 per klik. Dus dan mag je je voorstellen als 100 klikjes kepest op een dag, dan bist dus een €100 verder. En dat heeft dan al aan kosten.
Nou ja, goed, verder is het dus dan belangrijk om te zorgen dat je daar weer yield uithaalt, uit genereren. Nou, dat zijn al je dingen die worden manipuleerd in het proces. En die zonder kosten dat je komen bij mijn hypotheek weer op, uiteindelijk. Want de bank zal dat weer ergens verrekken willen, toch? Maar goed, vroeger ging dat al je met brochures en zulke dingen. Meestal gaan natuurlijk volle meer via het internet. Dus het yield verplaatst zich. Dus van de ene kant zeg ik natuurlijk had het met een hypotheek te krijgen. Maar in het verleden wie er ik wel oren manieren. Want televisiereclames ben ik voor niks. Of net voor niks. Ja. Ja. Dus dan zie ik op hypotheek, kom ik op ABN. En dan smiet dat wat op, dus. Ja. Voor de banken. Voor de banken al. Die gaan ervan uit dat 1 op 100 zeg maar een aanvraag doggen. En dan rendeert het weer voor hun. Dus daar gokken ze ik op. Dus ze proberen bezoek naar hun site te loeken. Ja. En dan proberen ze het om te zetten tot een bepaalde actie. Maar hoe kan ik als consument bij dat zijn wapen of toch het gevoel hebben, of in elk geval de beste keuze maakt? Ja, dat is heel moeilijk. Omdat eigenlijk iedereen broekt Google. En als dat broekt, dan wist automatisch in dat gedeelte mijzogen. En dus eigenlijk daar kan niks van doen? Eigenlijk net, maar iedereen is er over het algemeen erg tevreden over. Dus dan moet je een beetje twijfelen van, willen we het dan wel los? Het kan wel los, maar dan kom je weer op ouderwetse methoden terug. Ja, en dit werkt het volle makkelijker. En je zegt, ik wil dat dit een beetje de nieuwe manier is van denken en werken. Als je nou een heel iets bedroken hebt, kom je er dan goed tussen? Of wat je nou een bedrijf beginnen en je wil ik graag boven komen met Google? Nou, het wordt steeds moeilijker. Via Lien wie het makkelijk. Alleen als je ziet dat iedereen zich momenteel bejouwt op het internet. Dus iedereen heeft trots dat de kansen lezen. De grote partijen doen het inmiddels ook goed, want die winnen in het verleden die matig. Ja. Alleen die ben ik steeds agressiever met hun budgetten op internet. Dus op zich is het op dit moment wel moeilijk. Best wel een protocol is specialisme. Dus Lego algemeen zoek ik net aan beginnen. Maar er is bijvoorbeeld bepaalde onderdelen van Lego die heel interessant kunnen wezen. En daar is het wel prachtig mooi op scoren. Dus voor de Lietse ondernemers binnen wel kansen, alleen nog je moet de diepte in en net in de oppervlakte. Je moet je echt onderskieren. Ja, dan moet je echt specialisme ziekje. En ben je dan wel te vinden? Dan ben je zeker te vinden. Of is dat op pagina 324? Nee, dan kom je ook wel op pagina 1 als je de juiste trucjes broeken. Ja. Wat kun je in de toekomst nog verwachten van Google? Nou, een protte. Een van de functies is dat je het weer al je inloggen moet. Inloggen met je Gmail. Ik weet net of ik nou iets is wat... Nou ja, het is een nieuwe vorm van mail. Ja. Google heeft het liefst dat je inloggen. Maar wat je dan krijgt is dat ik alle zoekresultaten gepersonaliseerd worden. Dus dan past het ik nog aan die gedrag. Dus als het toch het stoof van zwarte jurkjes hoort, dan zul ik die zoekresultaten jeder tonen. Dus Google is ik bezig van, te leren van die persoon. En dan ik het aanbod in de zoekmachine aan te bieden zoals To dat was. Ja, zodat zij er ik weer om verzinnen. Juist, dat is het hele idee. Oké, goed opletten dus. Van de ene kant wel, van de andere kant, maar zit er ik broek van. Dank u wel. Graag. Oor een keer volle meer weer hoor. Bedankt voor die komst. Dit wie Beans, morgen in de nieuwe aflevering en van nou succes een hele gezellige joen en tinkerom dus dat je moet Google in binnen.